Vanavond 9 uur met Shell bij Pika Pika NL. Goedenavond iedereen, alle fans van Pika Pika, alle volgers. Douchinang, zoals ik zeg in onze douchi-taal, papiamento. Goedenavond jullie allemaal. Vanavond voor het eerst. Aha. Ja, ik heb een en andere woorden voor onze nieuwe... Aha. Lieve Tjel, ja, wat een warm welkom voor Tjel Magdalena. Het klinkt alsof ze een waardevolle toevoeging zal zijn aan het team Pika Pika. Veel succes en plezier met de samenwerking en hopelijk brengt ze inderdaad veel pittige en interessante onderwerpen naar de tafel. Veel liefde en energie gewenst voor het hele team. Tjel, van harte welkom. Dankjewel voor deze warme welkom, Rita. Dankjewel. Ik vind het ook helemaal enig dat ik vanavond de eerste live mag presenteren hier op Pika Pika platform, zowel op YouTube en op Facebook. Vandaag starten we met een, voor mijzelf een pittig onderwerp. Want ja, vroeger werd het heel erg verdrongen. En nu blijkt er ineens een enorme verlichting te zijn binnen de spiritualiteit. En daarom heb ik vandaag de gast, Chia van Chia Healing. En zij gaat ons het een en ander vertellen over de inhoud van dit onderwerp. Dus Chia, dank je wel dat jij aanwezig bent bij onze eerste uitzending van Pika Pika Nederland. En ik heb je uitgenodigd, want ik heb jou natuurlijk gezien via socials. Ik zie wat je doet, hè? En je bent heel erg aan het groeien ook op jezelf. Maar je komt natuurlijk ergens vandaan. Zeker. Als jij onze luisteraars even wilt vertellen van hoe jij hier terecht bent gekomen en waarom je dit een belangrijk onderwerp vindt, om even mee te starten, dan kunnen we door in de diepte in. Yes! Nou, dankjewel dat ik hier mag zijn. Ik voel me vereerd om bij de eerste editie te zijn, vooral omdat wij al die connectie hadden vooraf. Ja. Dus ik ben daar super dankbaar voor. Ja, waar wil je dat ik begin? Wie is Chia? Wij willen allemaal weten wie Chia is. Ja, nou, ik ben Chia. De meeste mensen weten mijn echte naam, maar dat is Naomi. Ik heb gekozen om Chia aan te nemen als mijn nieuwe ik in dit proces. En ongeveer 15 jaar geleden, toen begonnen er allemaal dingen in mijn leven te gebeuren, waardoor dit pad synchroniseerde met de evenementen die er op dat punt gaande waren. En waar ik vandaan ben gekomen, eerlijk gezegd, ik ben er heel open over. Ik ben geboren in een gezin waar allebei mijn ouders verslaafd waren. En ik als kind zeg maar niet de opvoeding heb gehad die een kind graag zou willen hebben. Maar van binnen heb ik altijd als kind een soort van feeling gehad van er is meer. En heel erg in een soort van wereldje van mezelf gezeten. En in het systeem in Nederland wordt dat gezien als een probleem. Of als een probleemkind. Of je bent rebels. Ja. Maar als je dan in een omgeving leeft waar mensen je niet begrijpen, je taal niet spreken, dan ga je zoeken. En zo is eigenlijk mijn reis begonnen al toen ik 4 was. Dat ik zoiets had van nee, ik snap deze mensen allemaal niet. Iets klopt niet. Oké. Nou, dat is eigenlijk best wel naar om zo je leven te starten. Maar goed, je bent uiteindelijk hier beland. Zeker. Dankzij wat je hebt meegemaakt, maar ook het feit dat jij die drang had van binnen. Want kan jij wat meer vertellen over het gevoel wat jij had? Want het matchte niet met de mensen die jij in die periode hebt ontmoet. Klopt. Of die jou hebben helpen opvoeden. Of met je ouders. Ja.
zeker. Ja, het is meer, wij zijn, mijn overgrootoma was vroeger een Winti-priester. Die was heel bekend in Suriname. En op een gegeven punt heeft ze zich bekeerd tot de Jehovah's getuigen. En daar ben ik zeg maar ingestapt. En daar mocht niks en er kon niks. En weet je, op een gegeven moment was het kind van de duivel. Omdat ik dingen deed die niet volgens het norm waren van het gezin. En ik weet dat mijn oma het goed bedoelde, maar het voelde gewoon niet als eigen. Puur omdat we zijn een donker gezin. En dan had ik zoiets van, ja, maar waarom zijn de mensen in de Bijbel wit? Weet je, waarom kan ik hier niet, waarom ziet Jezus er zo uit? En die vragen kwamen bij mij constant naar voren. En er werd steeds gezegd, nee, daar mag je niet naar vragen. Oké. Ja, en mijn geest die had zoiets van, nee, dat ga ik niet accepteren. Want ik voel niet om hier te zitten en te zeggen, dit is oké. Daar was mijn geest veel te creatief voor. Ja. En dat gevoel heeft me natuurlijk op paden gebracht waar ik tienermoeder ben geworden. Waar ik te maken heb gehad met, ik ben getrouwd geweest op mijn 16e met iemand die 10 jaar ouder dan me was. Toch zoekend naar veiligheid, weet je. Puur ook omdat ik dat als kind niet heb gekregen, die geborgenheid. Ja. En nu, als ik dan terug kan kijken, dan denk ik van, oh ja, dat was ik al aan het ontwikkelen, weet je. Die ervaringen, ik moest die pijn voelen om tot dit punt te kunnen komen. Maar de weg van, laat zeggen, tiener naar volwassene, dat lijkt wel alsof het 100 jaar was. Het is een hele rollercoaster geweest in die tijd. Juist. En daar heb ik ook gevoeld wat een persoonlijke hel is. En hoe je van de hel naar verlichting gaat wanneer je je overgeeft aan de elementen. Maar daar gaan we het straks over hebben. Nee, maar dit zijn belangrijke punten. Want ik weet dat wij achter de schermen ook gesproken hebben. Ja. En jij had al heel vroeg het gevoel, althans wat ik uit de gesprekken haal, dat jij wist dat er meer was, maar gevoelsmatig. Want worden wij ermee geboren? Is het iets wat we moeten aanleren? Hoe zit het nou? Want ja, spiritualiteit kan heel breed zijn. Klopt. Hè? Klopt. Als je het gaat opzoeken, vind je van alles. Klopt. Maar er zit een verbinding op elk vlak weer en het gaat zo ver terug. En zelfs met religie heeft het te maken, waardoor het rolt tot het punt waar wij nu zijn gekomen. Klopt. Maar jij hebt dat gevoel dus al gehad. Dus je zat in een christelijke familie. Ja. Althans, van een... Jehovah's en uiteindelijk zijn die weer in het christendom gebleven. Daar zat een beetje wrijving, maar iets in jouw geest bleef trillen. Ja, het bleef trillen. Okay. Zoeken. Ja, zeker. Het heeft me zeker op een pad gebracht waar de duisternis eerst moest komen. Ja. Dan heb ik het over drankverslaving en drugsverslaving en verkeerde liefde ontvangen. Maar het is een beetje moeilijk om uit te leggen en het is met alle respect naar religie. Religie is een keuze die je maakt om te volgen. En het is een community die sterk is. Ik heb ook helemaal geen haat of een gevoel van dat het niet goed is. Ik heb mijn mening erover. Ja. Maar dat is puur uit mijn eigen ervaring. Ja. Met spiritualiteit heb ik dus ontdekt van oké, er is een vorm. Je wordt geboren als kind en het eerste wat er gebeurt is, je krijgt een naam. Wie weet is dat helemaal niet jouw naam. Misschien vind je het helemaal niet, past dat helemaal niet bij jou, maar het wordt je gegeven. Er wordt tegen je gezegd, dat mag niet. Nee, die kant op. En het is goed, je moet directie geven aan je kinderen, maar het is wel een vorm van indoctrinatie. Dat je al vanaf jongs af aan begint te doen op een mensje dat eigenlijk binnenkomt van, hey, ik vertrouw jou maar gewoon en jij gaat mij leiden. En het verschilt ook weer qua opvoeding wat je dan krijgt. Dus als jij vanaf jongs af aan met de kerk opgroeit, dan geloof jij, die geloofsovertuiging zit zo diep in je kern, dat jij gelooft van, er gaat een vuurput open en daarin ga je branden voor de eeuwigheid. Maar als je naar de constructie van hel gaat kijken, zoals hoe ik het zelf heb meegemaakt, is het een ervaring die je in het hier en nu hebt. Ja, want hel is hier op aarde. Mensen hebben het over een brandend vuur voor eeuwigheid. En die denken dat het letterlijk is. Precies. Maar ja, kijk om ons heen. Oorlog enzovoort. Dat is een hel. Ja, en daar zitten we dus middenin. En het is moeilijk om... Ik vond het ook moeilijk om te beseffen van... Hé, wacht even. I am God experiencing
it's himself or itself. Ik ben God die zichzelf ervaart in mijn vorm. En als je dat dan zegt, dan gaat iedereen kijken van, wat zeg jij nou? Wat zeg jij dat jij God bent? Nee, ik zeg niet dat ik God ben. Ik zeg dat ik deel ben van het geheel. En ik heb een missie. En mijn missie is om mensen te laten realiseren van je hoofd en je lichaam, je hart, je ziel. Het doet allemaal iets. We zijn allemaal magnetische wezens. We trekken aan. Net als dat je in je buik voelt, het zit niet goed. Ja. En daar wordt niet genoeg aandacht aan besteed. Ik ben het met je eens, want als je gaat kijken, iedereen maakt wel eens mee, hadden we het toen ook erover gehad, iedereen maakt wel eens mee dat je denkt van, oh, ik heb deze persoon al 300 jaar niet gezien, maar die blijft maar in mijn hoofd oppoppen en morgen, bap, diegene belt me of ik zie die persoon. Precies. Of als jij ergens zit en je hebt het gevoel dat iemand naar je blijft kijken, of achter je, en ineens draai je om, dan zie je dat die persoon naar je kijkt. Hoe kan je dat voelen? We zijn energieën, weet je voelt dingen. Ja. En wij denken heel vaak dat spiritualiteit, omdat het wordt vaak gepaard met het negatieve. Precies. Maar het zit dus in het hier en nu. Het is in het hier en nu. Oké, en als wij dus gaan kijken naar het hier en nu. En even een klein beetje teruggaan. Ja, want we hebben natuurlijk, religie heeft natuurlijk heel veel gedaan. De mensen hebben heel veel gedaan. Maar dit is iets wat in Azië bijvoorbeeld, toch? Ja. Dan heb je mensen die de monniken, die mediteren. Maar die dingen gaan allemaal weer terug naar Afrika. Ja, En dan ga je helemaal terug naar de Yoruba-stam. Ja. Dus dat klopt wel. Dat klopt, ja. En dat al die dingen dus mee zijn genomen en nu iets nieuws hebben gecreëerd. Ja, zo Of kan je- niet nieuw, maar het wordt in een nieuw jasje New gepropt. age spiritual lifestyles heb je nu. Je hebt er zoveel. En zeg maar, als je terug gaat kijken naar culturen van Azië, naar Afrika, naar Europa, dan zie je dat er zeg maar altijd een draad is geweest van of religie of spiritualiteit. En ik vind, als je gaat mediteren, dan ga je stilzitten in het hier en nu. En maak je die connectie. En er zijn gewoon stammen die nu nog steeds heilige methodes hebben in de Amazone, waar ze zich aan houden, omdat dat de way of life is. Onze voorouders bijvoorbeeld, die waren geconnect met de natuur. En de natuur was geconnect met hun. En daarbij hebben we het dus over de Winti en de watergeesten en de luchtgeesten. En op het moment dat er dan, met de slavernij, wat er gebeurt, dat er zo'n angst daar naartoe, omdat de mensen zo sterk waren. En het werd gezien als magie en het was eng, want de andere mensen die hadden dat niet. Daardoor is er dus ook echt de angst op de Winti geplaatst van het is slecht, je kracht is slecht. En dit is nu 500 jaar doorgegaan, in het DNA gaan zitten, waardoor wij ervan overtuigd zijn dat het slecht is. En natuurlijk, je hebt donker en licht. En als je in de lagen gaat kijken van spiritualiteit, heb je de beestjes, net als op aarde. Je hebt de mieren en je hebt de kakkelakken en zo. Maar dat heb je ook in de spirituele wereld. En echt? Ik weet niet. Mensen, als jullie vragen hebben, stel ze, want dit is nieuw voor mij. Dus we gaan alles vragen wat we moeten weten. Maar goed, ga door. Dat heb je dus ook in de spirituele wereld. Ook in de spirituele wereld. En alles heeft zijn functie. In de duisternis heb je de beestjes en de crawlers en de helpers voor het donker. En ik hou er niet eens van om donker en licht te zeggen, maar om het even zo te zeggen. En in het licht heb je dat ook. En het werkt constant samen. Want het een kan niet te veel zijn en het ander kan niet te veel zijn. En nu zie je vooral in de wereld dat er heel veel van één ding is. En doordat er één ding, er wordt maar gefocust op één ding. En als je daarop gaat inzoomen, dan krijg je dus dat het andere wat zijn werk moet doen, het niet kan doen. En dan krijg je in de wereld, daar heb je de oorlogen, daar heb je de mensen. We gaan als een geheel collectief, gaan wij achteruit. Mensen voelen het persoonlijk van, het gaat slecht met mij. Nee, we gaan met z'n allen achteruit. De hele wereld gaat achteruit. En om dan het stukje bijvoorbeeld manifesteren erbij te halen. Wij zijn constant aan het manifesteren.
Wij zitten constant in een staat telefoon. Dus je bent aan het kijken. Je bent aan het denken. En we manifesteren en we manifesteren. Maar we zijn niet hier in onszelf. Dus het is echt iets interns. Ja. Oké. En wij zijn zo naar buiten, naar het nieuws aan het kijken. Dus als jij constant alleen maar slecht ziet en slecht ziet en slecht ziet, dan gaat het zich ook openbaren in de wereld. Op het moment, en dat is voor mij dan mijn reis geweest, toen ik in contact kwam met de plantmedicijnen, toen kwam ik erachter dat ik de controle heb. Ik kijk geen nieuws, ik kijk geen televisie. Ik weet dat het niet goed gaat met de wereld, maar mijn deel, wat ik doe, dat brengt een klein stukje meer de wereld in om verbetering te maken. En er is een, ik ben zijn naam even kwijt. Als je een steentje in het water gooit, dan komt er een ripple effect. Juist, klopt. Precies. Actie-reactie. Actie-reactie. Ja. En dat is zeg maar, ja, de basis in spiritualiteit van dat mensen gewoon bewust worden. Je bent niet alleen maar een mens dat moet werken. En het gebeurt wel, maar het moet niet volgens... We zijn heel erg we worden gestuurd in een bepaalde richting, Precies. waardoor we niet... Want los van spiritualiteit kunnen we dat allemaal zien. Ja, ik ben een keer voor de grap een keer met de metro geweest, terwijl sinds ik een auto heb ik de metro niet meer gebruikt, maar je ziet iedereen zo. Ja. In een tunnelvisie. Het is gewoon weird. En ik had dit gesprek met een vriend van mij en hij benoemde het. Ik dacht dat ik de enige was die dit ziet. Is echt zo. Iedereen is heel erg op zichzelf, maar niet met zichzelf bezig. Nee, totaal niet. Ja, daar kan ik me in vinden. Maar hoe kunnen we dat koppelen met dat spirituele gedeelte? Want ja, weet je, kijk, wij weten dat niet. Daarom, weet je, wij willen dat stukje weten. Dat snap ik. Voor mij, vanuit mij, is het zeg maar naar de community, de black community, van kijk, er is een hele wereld daarbuiten waar jullie niet naar kijken. Ik kijk ernaar, maar ik heb het tegen jullie. Luister, ik ga het vertellen. Er is een wereld buiten de wereld waarin je zit. Waar je in kan stappen. Waar je liefde kan voelen. Waar je vergevenis kan voelen. En waar je niet de kerk in hoeft te gaan om vergevenis te vragen. Want God is altijd met jou. Ik ben december bekeerd. Op 25 december ben ik naar de kerk gegaan. Ik ben bekeerd bij mijn moeder. Mijn moeder vond dat ik naar de hel ging en alles. En weet je wat ik doe? Ik ga met jou mee. En ik ga mijn excuses aan God aanbieden. Want ik was altijd boos op God. Door wat ik in het verleden heb meegemaakt. Dus ik ben naar voren gegaan. Ik heb het gedaan. Ik heb gezeten. Mijn moeder die zei van ja, nu ben je gered. En nu gaat al het werk wat je doet, dat gaat allemaal wel weg. Want dat is niet van God. Dat is het oordeel. Maar je doet gewoon je werk. Ik doe gewoon mijn werk. En ze accepteert me gewoon voor wie ik ben. En haar kerk weet het ook gewoon. En in hun ogen, voor hun is het slecht. Maar ik zeg ook, dit is mijn pad. Weet je? En ik kan niet tegen jou zeggen dat de Bijbel niet goed is. Ik kan niet tegen jou zeggen dat Jezus een blanke man is met blauwe ogen. Waarom voel je je geconnect? Ik zeg tegen haar, maar mijn pad waarop ik zit, dat bewandel ik gewoon in volle gratie. En ik zie hoe ik vanuit het niets hier zit, bijvoorbeeld. Ja. Waarom ben ik hier? Waarom ben je hier? Nee, maar oké, ja. En dus voor de community, de angsten die daar zitten. Ik zeg altijd, je hebt een deur. Voor die deur staat een hele grote oger. Een monster, de engste monster die je hebt gezien. Dat zijn je angsten. Maar die deur is daar. En achter die deur zit een kans. En op het moment dat jij gaat kijken naar je angsten, van waar ben ik eigenlijk bang voor? Ben je bang dat je mag gaan voelen, dat je mag gaan leven, dat je mag gaan genieten, dat je geld mag ontvangen wat voor je klaar staat, in plaats van het moet, omdat ik de rekeningen moet betalen. Het mogen en het willen. Ik wil vrij zijn, ik wil genieten. Dat zit zeg maar achter die deur. En op het moment dat je die angsten gaat aankijken en die angsten niet weg wil halen of onderdrukken door medicatie of met therapie, die omarmt, gewoon in je zak stopt en zegt van weet je wat, ik ben bang, ik vind het eng, ik vind het spannend, maar ik ga die deur wel openmaken. Ik weet niet of je die deur nog gaat openmaken. Want als ik denk aan spiritualiteit, ik ben ook van, zo ben ik opgevoed, ik ben christelijk opgevoed.
Ik ben niet gedoopt, mensen. Ik doe helemaal niet alles wat de Bijbel zegt, maar ik probeer heel aardig te zijn. En het beste ervan te maken. Maar als ik daaraan denk, dan denk ik altaren. En heksen. En winty-vrouwen inderdaad. Ja. En joegen en trillen en zo. En vallen op de grond. En weet je, ik Nee, denk het klopt, slechtste ja. Maar dat is ook wat er er is. in de wereld is, wat er wordt laten zien. Ik bedoel, met de Winti, het is zo mooi, weet je, dat de spirits er zijn. Maar heel veel is ook gewoon overdreven. En Oké. ik zeg het gewoon, heel veel is overdreven. Dus er wordt veel misbruik gemaakt financieel van mensen in dat deel. Er zijn heel veel mensen zoekend naar iemand die ze helpt. En dan kost het duizenden euro's. En dan zijn ze nog niet eens geholpen. Het is gewoon een verdienmodel Het is gewoon geworden een nu. verdienmodel. Met bijvoorbeeld de plantmedicijnen is het een ervaring die je op dat moment in het hier en nu hebt. En je wordt geconfronteerd met dingen. Maar je gaat niet... weet je, Ja, je gaat nee, niet I don't op know. die manier. Maar je mag gewoon compleet teruggaan naar je ik. Mhm. Naar wie jij bent. En jezelf vergeven. Dat je zeg maar niet hebt geluisterd naar het kind in jou. Want wij allemaal hebben een stemmetje. Een heel zacht stemmetje in ons. Dat eigenlijk zegt, kijk, hier ben ik. Maar wij als volwassenen, hebben zoiets van, we luisteren er niet naar. Dat zijn gevoelens. Ik ga drinken, ik ga roken, ik druk het weg. Maar hoe fijn zal het zijn als je gewoon naar je innerlijke kind mag kijken. En als volwassene kan zeggen van, ik heb ook maar wat gedaan. Weet je, ik probeer het ook maar hoe kunnen we dit samen oplossen? Dan kom je al dichter bij jezelf, want dan heb je je ouders niet nodig. Dan ga je kijken vanuit je hogere zelf die jij bent, naar binnen, naar je innerlijke tiener, naar je innerlijke kind. En dan in een ceremoniesetting, dat wordt versterkt in een ceremoniesetting. En er is dan ook een stukje veiligheid wat je daar ervaart als groep. Want je ligt met een groep. En in die groep is iedereen hetzelfde. Maar dit is dus een van de ceremonies Ja. die je biedt, want dit heb je ook gewoon je werk van gemaakt. Ja. Even, voordat Ja. we daarop Ja, ingaan, ja. gewoon even in het kort. Dus eigenlijk wat jij ons vertelt is, dat spiritualiteit, dat komt van binnenin. Ja. Dus al die joege verhalen wat wij hebben gehoord over heksen, op Je hebt bezems en al dat soort dingen. Dat is niet hoe het dus... Nee, je hebt spiritueel ego. Mensen die graag op de voorgrond staan en willen laten weten, ik weet alles. Dat is spiritueel ego. Dat mag er ook gewoon zijn. Dat is hun pad. En er zijn mensen die dat volgen. Maar mijn ervaring en advies naar de mensen die geïnteresseerd zijn, is altijd, begin heel diep in jezelf. Want er zijn mensen daarbuiten tantrische dansen aan het doen. Er zijn mensen de reiki aan het doen. Er zijn mensen ceremonies aan het organiseren. Er zijn mensen het werk aan het doen om een beter mens te zijn. Terwijl wij hier zo zitten met onzekerheden. Kan ik het wel? Lukt het me wel? De opvoeding daarbij, waarbij er in de black community heel veel narcistische opvoeding is. Waarin het kind zeg maar moet volgen en luisteren. En er is geen ruimte voor een ja of een nee of een mening. Waardoor daar in de tienerjaren en de volwassen jaren gewoon heel veel problemen van komen. In relaties, in communicatie, in sociale contacten. En dus dan zou je vanaf dat punt dat je volwassen bent weer terug moet gaan naar de basis. En er zijn heel veel mensen die dat gewoon doen. De Europeanen, die hebben gewoon hele grote feesten. En ze genieten ervan, omdat ze kunnen ademen. Ze kunnen gewoon zo zitten van... Ja, want dat is dus het gedeelte. Want wij merken dat wij het is ook te zien als je het überhaupt over spreekt, weet je. Dan is het nee, ho maar, stop maar. Maar inderdaad, de Europeanen of de Amerikanen, en dan heb ik het met name over de Caucasians, om het zo te noemen. Die maken wel gebruik van dit. Zeker. En dit zijn dingen die onze voorouders dus destijds hebben gedaan aan de hand van planten. Ja. Of in combinatie met planten. Nou ja, als je gaat kijken naar de Indianen die gebruiken bijvoorbeeld een kikker. Dat is een heel mooi verhaal. Die kikker met dat gif, ja. met die ding. Ik heb dat gezien. Ja, dat is een heel mooi verhaal. Dus de sjamaan die kreeg, iedereen was ziek in het dorp. In het dorp. En hij is dus met de madre,
plantmedicijn is hij naar binnen gegaan om te vragen, wat kan ik doen om mijn mensen te redden? En op dat moment heeft hij dus een visioen gekregen. En toen kwam de kikker, ik weet nog niet of de kikker toen tot hem kwam, maar het werd hem uitgelegd, gebruik de kikker om je mensen te redden. En daar is dus de kikkermedicijn van gekomen. Ja, want het is een giftige kikker eigenlijk, maar het werkt helend. Het heelt. Super weird. Ja. Ik snap er niks van. Hij is giftig, maar hij heelt. Misschien voor een andere. Oké, daar gaan we een andere keertje over Maar hebben. dat is nee, maar de kikker, die heeft dus de mensen gered. Ja. En de madre, de ayahuasca, het is hier illegaal, dat mag niet meer. En Dat is een plant, mensen. plantmedicijn. Dat is een plantmedicijn, En ja. dat mag hier niet meer, omdat er wat mensen baldadig ermee om zijn gegaan en gewoon niet verantwoordelijk. Waardoor er dus nu mensen eigenlijk gestraft worden en hun heling, weet je, wordt gestopt. Maar we find our ways. En de plantmedicijnen... De plantmedicijnen zijn zeg maar met de Indianen, de inheemse, de aboriginals hebben ook zo hun medicijnen. In Afrika heb je de iboga-plant, is ook super heftig. Maar het brengt mensen dus naar de volgende niveaus van het leven. En als je gaat kijken van geboorte, je wordt gemaakt en dan word je geboren. Er zijn constant transformaties gaande tot de dood. En je bent constant aan het leren en ontleren. En de plantmedicijnen versnellen dat. Oké. Ja. Oké, dus het is een tool wat je gebruikt om je doel te kunnen behalen. Dus eigenlijk als ik hier zo, hoe ik dit zo begrijp, houdt het dus in dat spiritualiteit gewoon in ons, het is iets wat in ons is, omdat wij onderdeel zijn van de creatie. Ja. Verbeter me als ik iets verkeerd zeg. Je zegt het perfect. Omdat wij onderdeel zijn van de creatie, maar dat wij niet verder kunnen kijken. Dan de angst. Ja, maar ook onwetendheid. Want ik moet zeggen, ik sinds kinds af aan, ik maak bepaalde dingen mee in mijn leven waarvan ik denk van oké, het klopt niet, maar ik heb afstand van gehouden, want ik heb altijd gehoord, is niet goed. Dus dan ga ik weg. Maar het zijn onverklaarbare dingen. Weet je, ik weet dat ik bijvoorbeeld 3 keer dood had moeten zijn. Ja. En iets heeft me gered op dat moment. Anders was ik door de tram overgereden. Zonder dat ik door had. Ik liep gewoon door. Divinely protected. Maar weet je, er zijn een paar dingen wat ik niet kan verklaren. Ik heb laatst ook een video gepost. En toen heb ik aangegeven van ik word wakker in de nacht. Ja. En ik heb slaapverlamming meegemaakt. Althans, dat is wat ze het noemen hier. En het is een hele erge angstige gevoel, maar het blijkt dus iets positiefs te zijn. Dus misschien zijn er mensen hier die daar wel wat over willen vertellen. Of althans, dat jij wat wil vertellen aan de mensen hierover. En zou je wat meer daarover kunnen vertellen? Bijvoorbeeld de slaapverlamming of de dingen die we dan ervaren, waarom het tot ons komt, waarom de een gevoeliger is dan de ander. Ja. Wat is het? Nou ja, als je gaat kijken naar bijvoorbeeld slaapverlamming, je hebt een bepaalde staat waarin je raakt. Dus je hebt je remslaap en op een gegeven moment, je lichaam schakelt zichzelf gewoon uit. Zodat je kan slapen. Het is een beetje gek om uit te leggen. Nee, I know, want je bent een soort van wakker ook. Ja. En, in die remslaap, dan is je lichaam... je hersens doen iets, waardoor je lichaam eigenlijk gewoon stil ligt. En het is plat. Dat is die verlamming, wat ze noemen. Op dat moment heb je dus, als je bewust bezig bent ermee, kan jij dus vanuit je lichaam eruit stappen. En dan kan je gaan reizen. Kijk, dit zijn die dingen die ik zo eng vind. Weet je? Je kan uit je lichaam stappen. En... Het is, dus die mogelijkheid is er. Maar om daar dieper in te kijken, dan kom je zeg maar weer in die lagen van ervaring. En ook het doen is niet, komt niet zonder risico. Want je kan dingen veranderen in de astrale wereld. En er kunnen dingen met jou gebeuren. Dus dat is wel echt een andere topic om... dat is weer een andere tak die dieper gaat. Maar het heeft ermee te maken, toch? Maar het heeft niet met de plantmedicijnen. Nee, dat niet, juist. Maar met de slaapverlamming... Dus ik zelf heb het meegemaakt dat ik wakker werd op de bank. En dan zag ik allemaal dingen gebeuren in mijn woonkamer. En ik wist ook niet wat het was. En toen ik me erin ging verdiepen van... je kan dus reizen. Je blijft zeg maar met een koord vast aan je lichaam.
En dan kan je gewoon reizen. Je kan dus naar Afrika reizen. Je kan daar naartoe reizen. Het is mogelijk. Maar daarvoor zou je wel echt... Ik doe het niet. Want ik vind het zelf ook niet fijn om te ervaren. Ik ben nog niet zo ver om dat te doen, heel bewust. Maar het is wel deel van spiritualiteit. En zo heb je ook mensen die je kunnen monitoren, die dat wel kunnen. Die kunnen gewoon in jouw huis kijken wat je doet. Really? Ja, het gaat echt... Kan ik dat afschermen? Of kunnen wij dat afschermen? Ja, je kan het afschermen. Zeker. Okay. We kunnen het... Maar dat is weer een andere topic, Dat is zeker. een andere topic. Godverdorie, ik denk dat we moeten gewoon we moeten een extra show gaan verlangen hier zo. Ja. Ik denk dat wij momenteel een vraag hebben. Ja, de zilveren koord. Wij zijn magic. Geloof het nou maar. Blijkbaar. Ja. We are magic, blijkbaar. Zeker. Maar dat was niet echt een vraag, maar bedankt voor je comment. Even kijken. Nou, iemand vertelt hier dat hij het ook heeft meegemaakt. Ja. En dan staat er... Ja, als je die wil laten zien. Kijk. Wij zijn magic, geloof het maar. Oh, hallo Net Holland. Wat is de eerste daarboven? Ik kan hem niet heel goed lezen, Wat sorry. je moet doen is goed naar je gevoel luisteren. Zag ik dat goed? Ja, nu zie ik iemand hier zeggen slaapverlamming. Ja, dat klopt. Ja, het zilveren koord. Ja, het zilveren koord. Ja, ik weet niet of er mensen zijn die weten wat het zilveren koord betekent, maar kan jij daar iets kleins over vertellen? De koord die aan je ziel vastzit. Mhm. Dus wat ze vertellen is dat op het moment dat je overlijdt, Mhm. dat de koord, net als je navelstreng, Ja. heb je een koord die aan je lichaam zit. Mhm. En dus mensen die buiten, hoe noemen ze dat? Want ik begreep bijvoorbeeld, dat is de reden waarom moeders een diepe connectie hebben met hun kinderen. Ja, Als er iets aan de hand is of Ja. iets dat ze kunnen voelen. klopt. Die koord, het is zeg maar de koord die vastzit aan je lichaam. En die ervoor zorgt dat jij in je lichaam kan zitten. Mhm. En dat ook weer het astrale reizen. Dat, Ja. op het moment dat je terug kan komen. Ja. Maar op het moment dat de dood komt, dan Wordt die geknipt. Wordt die geknipt. Ja, net als Oké. de navelstreng. Ja. Hier een belangrijke vraag. Waar kan ik naartoe om mijn spirituele groei verder te ontwikkelen? Is er een gemeenschap waar je verder kan ontwikkelen? Jazeker, daarom hebben we madame vandaag uitgenodigd. Want aan het einde van de show, althans voor het einde van de show, gaan we dit natuurlijk ook aankaarten. Want Chia geeft bepaalde readings en ceremonies, sorry. En nou ja, daar gaan we zo meteen verder op in, maar we willen ook weten wat het betekent. En dan hebben we hier Chai, die zegt, kan je ook tijdens de slaapverlamming naar de toekomst reizen? Oeh, dat is een goeie. Volgens mij niet, toch? Nou ja, in de astrale wereld bestaat er geen tijd. Dus alles is al. Hoe bedoel je? Er is geen tijd. Er is geen tijd. Alles is mogelijk. Alles is mogelijk. Maar de tijd bestaat niet. Dus de toekomst bestaat niet in de astrale wereld. Dus het is allemaal in het hier en nu. Als jij ergens naartoe wil gaan, dan ga je daar naartoe. En dan kan je kijken. Maar wat ik zeg, ik ben niet zo gevorderd om dat te doen en daar advies over te geven. Zij is gespecialiseerd in de plantmedicijnen. Ik ben de plant medicine woman. Ja. Ik zeg altijd, ga goed onderzoeken als je wil werken met astraal reizen. Check ook heel goed met wie je aan de slag gaat. Want wat ik zeg, er is licht en er is donker. En mensen die meer ervaring hebben, kunnen ook misbruik maken van jouw potentie. Dus dat is mijn advies voor jullie daarin. Ja. Om als voorbeeld, want dit is belangrijk wat je zegt. Hè? Kan ik dat zien als... bijvoorbeeld, iedereen heeft het wel eens meegemaakt. Als je met iemand spreekt, dan kan het zijn dat je je daarna leeggezogen voelt. Je hebt geen energie meer. Ja. Of dat je een ander spreekt die jou heel veel energie geeft. Klopt. Moeten we het op die manier zien? Ja.
Oké, dus het is heel dichtbij wat we gewoon... en we zien het niet. Ja. Maar goed, dit is interessant. Een hand geven, Ja. dat is al een uitwisseling. Een knuffel geven, we voelen elkaar. Klopt, we want bij de ruiken een vind ik elkaar. het niet prettig en de Precies, ander wel. ja, Ja, ja. kusjes ook, dat ik denk van... Nee, ik ben daar echt mee gestopt op het moment dat ik merkte van, oh, die connectie, je gaat een hartconnectie aan, hè, met de knuffel. En vroeger werd ik gewoon leeggetrokken op het moment dat ik in een groep zat. En dan merkte je al van, oh, die persoon zit wat laag in zijn energie. En die persoon is aan het voelen en voeden. En sommige mensen hebben niet eens door dat ze leegzuigen. Alleen maar door negatief te praten en bezig te zijn met het negatieve. Dan, de aandacht wordt letterlijk uit je getrokken, je energie. Dus daar is wel een... ik denk als je het zo vertaalt, kunnen wij het ook veel beter begrijpen. Want dit Ja. zijn echt dingen die we meemaken. Klopt. Want dan ga je naar een evenement en daarna kom je kapot terug. Kapot, Of juist vol energie terug. Ja. Oké, ik zag nog een vraag net. En de vraag luidde, is er, wat was het? Licht en donker? Licht en donker. Ja, er is licht en er duisternis. is licht en duisternis. Dat is geen vraag, dat Ja. is wat benoemd is. Oké. Ja, ik zelf ben geen voorstander. Het is om het te benoemen dat dat er is. Maar het geheel is... dat is niet in woorden te onderbrengen. Dus je noemt het licht en duisternis, kwaad en goed. Maar wie beslist dat uiteindelijk? Weet je wat goed is en wat kwaad is? Het is meer vanuit je gevoel dat je beslist en oordeelt van dit past niet. Ja. Dit hoort niet. Maar het licht en het donker, ik ben daarmee gestopt om dat zo te noemen. Te benoemen, omdat het negatief ook weer klinkt. een bepaalde scheiding maakt. We noemen het balans. Balans, ja, de yin en de yang. Ja, balans. Want eigenlijk dus kan je zeggen dat wij spiritualiteit moeten zien als de balans en het centrum van ons leven. Van onszelf, ja. Oké, nou. Virginia Emanuel die vraagt hier, hoe moet je jezelf afschermen? Ik denk dat dat kwam toen wij het hadden over, kunnen mensen naar je kijken? Ja. Dan maak ik het weer slecht. maar ja, die wil dus weten hoe je dat kan doen. Je kan op meerdere manieren jezelf afschermen. Je kan het doen door een cirkel om je heen te visualiseren en al je kleuren daarin te visualiseren. Je kan amuletten dragen, je kan een taboe dragen. Dus alles wat er is om je te beschermen, maar dat moet je zoeken. Ja. Want iemand kan zeggen, draag een konijnspootje, maar het werkt niet voor jou. En dat heeft ook weer te maken met de culturen van verschillende soorten afkomsten. De een heeft dit, dat werkt daar. De ander heeft dit, dat werkt daar. Voor mij ik ben Surinaams-Nederlands. Voor mij werken verschillende dingen ook. Waar mensen zeggen, dat mag je niet doen. Ik zeg, wie beslist dat? Als het voor mij werkt. En ik ben daar oké mee en ik voel me goed. Dus het is heel erg zoeken naar hoe je je afschermt. Wat bij jou past en wat voor jou werkt. Ja. Ja, je hebt wel de standaard dingen zoals je kan een buideltje maken met zout en laurierblad of laurier in je schoenen zetten. Er zijn heel veel herbs die je kunnen helpen, die je gewoon bij je kan hebben om, zeg maar, die energie om je heen te hebben qua bescherming. Ja. Maar je had het net over amuletten, hè? Moet ik daar ook denken aan bepaalde stenen? Want dat is ook iets waar ik me nooit eigenlijk heel druk om heb gemaakt. Ja. Maar wij zijn gebouwd van carbon, magnesium, ijzer, goud, koper. Juist, hoe heet dat andere? Je hebt koper en al die dingen. Want ze verkopen ook armbandjes, wat je dus in balans kan houden. En dit is iets wat je terug kan vinden en wat in de wetenschap ook voorbij komt voor de sceptische mensen onder ons. Ja, want die heb je. Ik zelf vraag nog steeds heel veel. Maar goed, dat zijn dingen die in ons lichaam zitten. Maar van buitenaf kunnen we dat soort dingen dus ook gebruiken, omdat het onderdeel is van onszelf. En het is onderdeel van de wereld. Dus mensen verkopen amethysten. Van de aarde. Ja. Moeder aarde wordt leeggehaald met de mooie kristallen die we in onze huizen hebben staan. Maar dat is allemaal deel van het geheel. Alles heeft een functie. En nu zijn wij we consumeren meer dan dat we teruggeven. Dus daar zit wel, ik denk dat daar wel consequenties aan zitten in karma voor onszelf.
Maar er zijn stenen en kristallen die je kan gebruiken en die je bij je kan dragen om energie te geven of af te nemen, om te beschermen, om beter te slapen. Dus, maar daar moet je ook wel onderzoek naar doen, want er is heel veel nep. Oké. Ja, er is heel veel nep. Maar dat is ook erg Ja. hoor. En zou je misschien de volgende keer ons willen vertellen, of in ieder geval wat informatie geven van waar we nou het echte van het neppe kunnen onderscheiden? Want Ja. ik denk dat heel veel mensen wel heel erg geïnteresseerd zijn in dit soort dingen. Want ik ben ook nieuw, ik ben ook zoekende. Dat ik denk van ja, oké, misschien moet ik een beetje kijken hier en daar, niet al te veel. En ja, zodat wij gewoon wat meer informatie hierover kunnen Ja, dat is goed. krijgen. Kan wel een keertje met stenen komen hoor. Juist. Maar we willen even nu gaan laten Yes. zien welke producten jij mee werkt. Want nogmaals, Chia die doet ceremonies. Je hebt eendaagse en je hebt een heel weekend, toch? Ja. Ja. Dat En dan klopt. maak je gebruik van deze plantaardige producten. Ja. Zodat mensen hun reis naar vrede, rust en... Traumaverwerking. Kijk, ik ben holistisch therapeut, Mhm. holistisch energietherapeut en een Reiki-master, ervaringsdeskundige. Dus ik heb me verdiept in verschillende lagen, het mentale laag, dus Mhm. de 3D-laag, het lichaam en hoe mensen hoe je mensen comfortabel kan laten voelen door je stem alleen maar te gebruiken of gewoon door je energie te gebruiken. Ja. Mijn opleiding holistisch therapeut, dat is meer eigenlijk heel grappig toen ik heb dat 2 jaar gedaan. En toen kwam ik erachter dat de gaves die ik had een naam hadden. Want alles wat ik gewoon heel natuurlijk deed, dat had gewoon echt hoofdstukken en hoofdstukken met namen. Oh. En dat is dus die kapitalisatie van de Caucasians. Oh. Ja. Hij is echt heel netjes. Waar weer wordt laten zien dat wat wij hebben, dat gewoon in categorieën geplaatst is. En daar wordt gewoon €5.000 voor gevraagd. Oh jeetje. Ja, en je wordt gewoon herinnerd door die boeken, door te leren van, oh, nou, dit doe ik en dat kan ik. En Dus in mijn ceremonies ben ik heel erg bezig met hoe kan je mensen laten zien dat het er gewoon is. Dat je geen moeite ervoor hoeft te doen. Maar oké, maar vertel ons even Ja. over de producten die jij gebruikt Yes. bij je ceremonies. Want ja, je weet toch, als we oldschool gaan denken, dan zeggen we dit is ook jugu, gooi weg. Maar leg eens uit, wat is het? Het is allemaal dus plantaardig. Ja, dus allemaal plantaardig. Ik ga dit eventjes erbij pakken. Dit is het chia doosje. Nou, we hebben dus de Honey Bliss Healing bonbons. Dat zijn chocolaatjes waar... Oh, je ziet ze niet zo goed. Wacht even. Waar dus een deel truffel in zit. De truffel is een psychedelicum. Nou, er zit heel veel licht bij, misschien... Ja, deze. Ja. Oh. Ja, het ziet er gewoon Het uit als ziet er bonbons. Gewoon een bonbonnetje met lekkere chocola en kokos. En er zit dus een... Even nog een keer, denk ik. Ja, want hij heeft het nu ingezoomd, zodat ze goed kunnen kijken hoe het eruit ziet. Dit zijn de bonbonnetjes. Die zijn mooi ingepakt. En er zit dus de truffel in. Ik haal het doosje helemaal uit elkaar, sorry. En die truffel, dat is een microdoos. Er zit maar een klein beetje in. Waardoor je zeg maar niet visuals krijgt. Ja. Maar je gaat wel voelen. Kan ik het vergelijken met een joint? Nee. Niet? Nee. Oh. Ik wil jullie laten weten. Je kan het vergelijken. Ja, je kan het niet echt vergelijken. Want het is Nee. per persoon anders. De een gaat huilen, de ander gaat lachen. Omdat er wordt iets opengemaakt in je gevoelswereld. De blokkades gaan eraf. Dus op het moment dat jij zo'n bonbonnetje neemt en na ongeveer 40 minuten, dan voel je wat warmte. En je voelt je wat vrolijker. En je krijgt inzichten waar je misschien daarvoor depressief was. Ga je ineens denken van, waar ben ik eigenlijk depressief over? Oké, dat klinkt goed, dat is positief. Een aantal kunnen die gebruiken dan. Maar oké. En het is gewoon mooi om dan die connectie met jezelf aan te gaan. En die Honey Bliss, hadden we een ceremonie. En toen gaven we ze. En er was iemand die echt heel erg, ik heb ADHD en ik wil dit. En op een gegeven moment kreeg je het bonbonnetje. En ineens was dit is het mooiste wat ik ooit heb meegemaakt. Oh. Ja, dus dan zie je wat voor effect het kan hebben. En toevallig belde die me gisteren van, ik wil je gewoon bedanken dat ik dit heb mogen meemaken.
Want dit had ik nooit zelf kunnen doen. Maar is het dan zo wanneer ze het gebruiken, Mhm. dat je gaat natuurlijk aan het werk met ze, dat Ja. ze vrede kunnen. Eigenlijk komt het daarop neer. Heb vrede met jezelf en leef vredig. Ja. Maar dat ze dat ook blijven aanhouden. Want is het iets wat het gewoon in het weekend is? Nee. Of niet? We zien hier ook dat een volgende vraag komt. Zijn die bonbonnetjes Zijn die bonbonnetjes wel goed voor je cholesterol? Nee, je moet ze niet, je moet ze niet de hele dag door eten, want dan ga je wel dingen voelen en zien. Dus nee, het is van pure chocola, Belgische chocola en kokos. Het is, ja, ik zou zeggen, je moet het proberen, maar... Maar ja, het is pure chocola, dus dat pure is al een chocola, dat plus. is al- Juist. dus de cacao, gewoon, we proberen het zo puur mogelijk te houden natuurlijk. En Even, Ja. maak maar af, want ik zie de volgende vraag al staan. Ja? heb je jouw Nee, opleiding- ja. Oh, ja, klopt. Bij Zoma heb ik die gedaan. Ja, klopt. Ja, oh, Ivan weet Ivan is op de hoogte. Ja. Maar goed, vertel eens meer over de andere producten Ja. waar je ook mee werkt. Maar dit is dus, is dat de bonbon iets waarmee je start? Ja, dus dit is gewoon een ceremonie. Oké. Als je eentje neemt, heb je een beetje een licht gevoel. Mhm. Als je er 2 neemt, wordt het al wat intenser. En bij 3 heb je echt een deep dive in je onderbewuste. Mhm. Maar je kan ook zeg maar met je partner een bonbonnetje nemen, op de bank zitten en gaan praten. En dan ga je niet spacen, om het even zo te zeggen. Je gaat op je gevoel zitten. Veel Oké. mensen kunnen niet communiceren met elkaar. Nee, klopt. Misschien wordt het een andere communicatie. In plaats Dat van... kan ook. Dat kan ook. Ja, dat is toch alleen maar fijn. Ja, precies. Ja, Ja, precies. dus de bonbons die helpen gewoon een beetje de druk van de ketel af te halen. Oké. En wat doe je dan in het vervolg? Sorry dat ik je Ja. onderbrak. Dat Maar is dat zijn oké. dus de bonbons. Het is heel mild. Ja. Alles hier is microdosis. Ja, alles hier is microdoos. We hebben ook zeg maar een kuur. En die kan je 3 maanden gebruiken. Wat je dan doet, dat is mooi als een vervolg op de bonbons. Mag ik, Oh, sorry ja, hoor. natuurlijk. Even kijken, ja. En dit is een soort paddenstoel. Dit zijn Lion's Mane paddenstoel, de Rijsi paddenstoel en een kleine hoeveelheid truffel, dus de misseline die daarin zit. En wat dat doet, is als je deze bonbons neemt en je hebt je ervaring gehad, een ceremonie of een privé-sessie met jezelf. Mag ik ruiken? Ja, natuurlijk. Dan neem je om de 3 dagen 1 balletje. En dan blijf je zeg maar, dat blijft in balans. Dus als je ook last hebt van depressiedippen, houdt het de balans gewoon omhoog voor 2 maanden. En dan stop je even om te kijken hoe je je voelt. En wat het mooie is van de truffel, en het is eigenlijk gewoon het is een heel bijzondere iets. De fungi zelf, het zorgt ervoor dat er nieuwe verbindingen komen in je hersens. Oké. En die- Doet het een beetje zoals, vanuit de zorg Ja. proppen ze heel veel mensen vol met pammetjes. Ja, ja. En kan je het daarmee Ja, de vergelijken? natuurlijke pam. Dit is de natuurlijke Dit is de pam. natuurlijke pam. Natuurlijke pammetjes, mensen. Zijn de bonbons een soort spacecake? Nee, de bonbons zijn, ik zou zeggen, de medicijntjes. Geen spacecake. Het is puur ceremonieel. Dus wat je tot je neemt, is je staat open om een spiritueel ontwakingsproces in te gaan. En wat ik al eerder uitlegde was, je mag dan gaan voelen wat je in je dagelijkse leven een beetje onderdrukt door er niet mee bezig te zijn. En door dat jointje te drogen, een drankje te nemen of heel erg bezig te zijn met je telefoon. Op het moment dat je die bonbon neemt, zeg je eigenlijk, ik accepteer de rust. En ik accepteer de emoties die naar voren komen. En het mooie daarvan is, als je die bonbonnetjes neemt, krijg je ook een muzieklijst. Die kan je dan erbij kopen. Als je na een ceremonie komt, dan krijg je hem van mij. En als je dan thuis bent en je gaat verder, dan heb je nog de ervaring zelf die zich voortzet thuis. Alles heeft met muziek te maken. Alles heeft met frequenties te maken. Ook de muziek in frequenties tijdens zo'n sessie. Die zorgen ervoor dat er dingen in je lichaam gebeuren gewoon in je cellen. Waardoor er veranderingen gebeuren. Ik weet niet of je dat ooit hebt gezien met het zout en een box. Ja, dan gaat hij een bepaalde vorm nemen, Ja. inderdaad. En dat hij dat ook met onze cellen doet. Ja, juist.
Want ze hebben het over bepaalde frequenties, inderdaad. Ik weet niet of het 44 was of iets in die ding. Ja. Dat heb je ook in muziek, vandaar dat klassiek muziek heel positief is. Of, nou ja, er zijn genoeg daarvan, maar het muziek waar we tegenwoordig naar luisteren, Ja. dat geeft ons een error in ons brein zonder dat we het doorhebben. Ja, daar heb ik wel het een en ander over gelezen. Dus niet te veel house en weet ik wat allemaal, mensen, is niet gezond. Jolanda heeft hier een vraag. Ja. Kun je met die truffel zo ver naar je gevoel dat je weet wat je levensles is op aarde? Mooie vraag. Hele mooie vraag. Ik geloof, ik vind van wel. Maar dat heeft nogmaals te maken met hoe ver sta je toe in jezelf om ervoor open te staan. Een levensles, weten wat je levensles is een les. Dat blijft doorgaan tot de dood. Maar het gaat er meer om dat je, zeg maar, accepteert dat het er is, maar dat je er geen controle over hebt. Je weet niet welke kant het op gaat. Maar dat je hier gecenterd mag zijn in het hier en nu. En dan het pad mag bewandelen, welke kant die op gaat. Dus ik denk dat dat wel een goede is, ja. Nou Jolanda, ik hoop dat je vraag beantwoord is. Rita, die heeft de volgende vraag. Hoe duur zijn de bonbonpakketten? Oh, verkoop je ze ook los trouwens? Ze zijn los te verkopen. Ja, Te verkrijgen. verkrijgen. Geef niet, ik heb daar ook last van. Ja, Ja. ja. Nou, dit doosje is eigenlijk een ceremonieel doosje. Daar zitten er 16 in. En de prijs ligt, het is 25, nee, los zijn ze €25 per bonbon. En in het doosje zijn ze €20 per stuk. Oké. €15 per stuk. Sorry. Maar in de ceremonie Ja. zit alles erin Ja, er is verwerkt. alles in- En, ja. Oké, maar het is Het verkrijgbaar, is joh. verkrijgbaar los. Ja. Maar goed, dat is voor de een, wat ik nog wilde zeggen is, voor de een werkt het anders dan voor de ander. Mhm. En ja, ik zeg altijd discretie. Ga niet zomaar eventjes iets doen dat je denkt van, oh, ik zie dit en ik ga het doen. Ik Ja. adviseer wel om in een ceremonie het eerst te proberen en dan te beslissen om het te gaan doen. Juist. Maar als mensen geïnteresseerd zijn, kunnen ze me gewoon een berichtje sturen. Ja, kijk, zie je? Ja. Wow, hoe kan ik deze mooie medicijnen bestellen? Nou, we gaan zo meteen even aangeven waar je Chia kan vinden. Ze is te vinden op socials. Je hebt je website. Ja, de website. Ja, we gaan de webshop. Is under construction. Under construction. It's under Het gaat allemaal construction. heel snel ook ineens. Ja. Dus ik ben super dankbaar daarvoor hoor. Maar ja, ik merk wel met de producten dat mensen ook met mijn Aura spray, Aura Invicta, de Paulo Santo spray, dat het gewoon heel snel gaat. Ja. Maar we waren nog niet klaar met de introductie Oh, van nee. jouw producten. Dus die Oh. Paulo, wat was het? Paulo Santo? Paulo Santo. Ja. Dat is ook een medicijn die erin zit? Nee, dat Of is heilig niet? hout. Oh, Dat is dat om is te het. reinigen. Dat is Oh. deze. Dus de Paulo Santo heb ik heb er een basis Ik moet anders ruiken. van gemaakt. Oké. Ja, dus ik doe bepaalde handelingen. Ik zet de Paulo Santo, ze pure zijn, zet ik in het flesje. En wat ik daarop, ja, ik wil niet zeggen uitspreek. Mijn intentie in dit proces is vooral dat het mensen mag helpen om energieën te reinigen. Dus het is een roomspray en een energiespray. Dus het is lekker ruikend, Mhm. maar het helpt ook om je te aarden. Dus als ik het goed heb begrepen, die bonbons zijn niet voor de gezelligheid. Nee, de bonbons zijn niet voor de gezelligheid, lieve schat. De bonbons zijn echt om jezelf open te stellen voor het spirituele stukje. Zelfliefde. Ja, maar oké, dit is Ja. dan dat. Dus zo zijn we een beetje door jouw producten heen gegaan. Mhm. En kan je misschien wat uitleg geven? Want ik wil toch even dieper in het stukje gaan Ja. van hoe het komt dat het nu zo populair is in het Westen. Ja. En hoe zij ermee omgaan. Want we weten al, wij van de Black community, we doen zo. Ja. Ja, en stiekem kijken we wel of... We weten ook dat er mensen zijn die dieper gaan als dat en die zich voordoen alsof ze getrouwd zijn met de paus. Ja. Maar los daarvan, hoe vangt
de Caucasians het op? Hoe doen hun dat? Want hun snappen het blijkbaar Ja, en ja. leven prima. Klopt. En zijn altijd vrolijk als ik ze zie. En heel positief erover. En moedigen aan om te gaan, weet Klopt. je. Ja, nou ja, als ik het gewoon grof moet zeggen, is ze kiezen er gewoon voor om een community te zijn. Ze kiezen ervoor om elkaar te helpen. Ze kiezen ervoor om te praten. Ze kiezen ervoor om niet beledigd te raken. Nou ja, natuurlijk iedereen raakt beledigd, maar op een ander niveau. Er is een bepaalde een samenkomst van, ik zie jou, vooral daar. En wat ik terugzie bij ons, is dat het echt zo is van, weet je, er zit een bepaalde, Gewoon wat ze destijds hebben gepropt en op grove wijze hebben verwijderd. Precies. Zijn wij, ze hebben een duur woord ervoor, trouwens geen rationalisering. Ja. Want je neemt die trauma's mee en die gedachten mee. En oké. Ja, en je kan het zien van, er zijn gewoon ceremonies waarin mensen in zweethutten zitten van de Indianen. Dat komt van de Indianen af. Ze doen het gewoon na. En ze voelen de connectie met Moeder Aarde, met Vader Kosmos, met God. Ja. Ze voelen dat gewoon. En er is zoveel ruimte. Ja. Er is zoveel ruimte voor hun, omdat je loopt gewoon op je blote voeten op straat. Ja, want ze zeggen dat dat belangrijk is, omdat je kan grounding, Grounding, aarde, ja. Maar wij schamen ons gewoon heel erg voor dat stuk. Ik denk dat wij zo meteen na de break even door moeten gaan op dit punt. Bedankt. Jongens, blijf vooral even hangen. We gaan even naar de reclame. En zometeen zijn we weer terug om verder te gaan over dit onderwerp. Dank jullie wel. En la Dorceland 110A está tu tienda esotérica que estaba buscando, donde encontrará todo tipo de productos, velas en forma de hombre, de mujer, para hacer tu ritual de amor, de endulzamiento, todo tipo de velones de los santos, palitos esotéricos, palitos aromáticos, baños para quitar esa mala energía, para abrir los caminos, colonia, aceite. Pulseras para quitar las malas energías, para quitar las contrariedades, piedras, polvos, libros, hierbas, agua florida, agua cananga, Lion Más. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. En Tiziana encontrarás tu ambientador Sonic Carpet Force.
is meer dan een oplossing. Het is een toewijding aan jouw actieve levensstijl. Voel de kracht van onze Green Mental Gel. Met snelle opname en gerichte verzorging precies waar je het nodig hebt. Ontdek de kracht van Green Mental Gel. Jurzeta de Coco. Produceert zoals eeuwen geleden werd het gemaakt in Curaçao. Jurzeta de Coco. Jurzeta de Coco. Waar het idee van Aurea Candles afkomstig is, ik wil altijd een kaars maken die iets toevoegt aan iemands leven. Een positief draai aan iemands leven. Daarom werk ik ook met aromatherapie. Het is healing en het brengt je in een heel goede sfeer. Eenmaal een Aurea Candle aanschaffen, garandeer ik jou dat je geen andere zal willen. Boque pabo, bo familia y bo amigo nan mustra nan mi ho versión tour dia. Hasibo pedido pa bo producto nan tropical via Itoco. Itoco ta especialista online den producto nan antillano, latinoamericano y americano. Cerca Itoco botanya bo hierba, bebidas, snacks, producto nan pa entre otros boca bay, bo producto nan pa limpieza de casa y hopi más. Además de excelente servicio de Itoco, nos está atender tu llamada y mensaje. Nos está paquetando mercancía con dedicación y tesoro para boja na tempo, tena bocas. Así na bonoting no di sali den aguacero con frio. Di Rotterdam pa Den Haag, Antwerpen te Limburg, Enschede, Groningen, Itoco ta entrega tur caminda. El sabor de nos isla nan ABC y Isla Riba den un clic tena bocas. Bo gusta así compra ora botar na casa, PC y Itoco Tei. E tienda online cubo por confiar. Wil je ook tijdens de Vroegboekenweek voor een fotoshoot met 10 foto's vanaf $55,99? Dat kan in onze studio in Roosendaal. Of thuis verzorgen bij Beter in Beeld door Studio Randy Design. U kunt ons QR-code scannen voor een online boeking. Bel ons 06 41 90 51 68. Ik zie je zo. Welkom terug jongens, we hebben net een korte break gehad. We zijn hier met Chia voor de mensen die net als laatste zijn binnenkomen piepen. We hebben het over spiritualiteit en nu gaan we even kort door op het gedeelte wat het nou daadwerkelijk inhoudt. Want wij zijn bezig met spiritualiteit zonder dat we er zelf erg in hebben. En zo hebben we het vooraf ook al gesproken. Hè? Want als wij, tegenwoordig heb je lichttherapie, je hebt aromatherapie, je hebt de systeemtherapie. Ja, opstellingen, van alles heb je. Ja. Juist, ja. maar omdat het zo genoemd wordt, link je het nooit aan spiritualiteit. Klopt. Maar het gaat dus terug daar, maar we hebben het een nieuwe naam gegeven. Ja.
En we zijn ermee bezig zonder dat we er erg in hebben. Ja. Ja. En toch doen wij dat dan weer wel. Want als we naar de dokter gaan, de dokter zegt ik moet naar de psycholoog en ik moet dat gaan doen. Klopt. Dan doen we het. Maar wanneer we het beestje bij de naam noemen, is het een probleem. Klopt. Ja, dat is iets wat ik ook altijd zeg van, je neemt een pil waar op de bijsluiter staat, je kan dit krijgen en dat krijgen en zus en zo en zo, maar het gaat je helpen. Maar als ik tegen jou zeg, ga 4 weken vasten, zodat je lichaam in ketose kan komen en het zichzelf kan gaan genezen, wat het natuurlijk doet met herbals en bepaalde voedingen, dan zeg je, ach, nee. Ja. Weet je, dus het is een beetje ook gemakzucht. Van, ik hoef er niet over na te denken. Er denkt iemand voor mij die zegt dat dit goed is en dat geloof ik. Ja. Maaike zegt, ik heb 1,5 week geleden een ceremonieweekend gehad. Als je serieus aan jezelf wil werken, is het echt een aanrader. Is dit toevallig een van jouw klanten? Ja. Wat lief. Dankjewel, Wat Maaike. lief. Oh. Nou, die heeft een positieve ervaring gehad bij Chia. Tijdens zo'n opleiding, was jij de enige Black Sister of waren er meer kleur binnen zo'n community? Nee, ik was de enige en het was ook heel zwaar, want iedereen die daar binnenkwam was al HBO, universiteit en alles opgeleid. En ik deed voor het eerst een HBO-opleiding van 2 jaar, dus ik werd heel erg uitgedaagd, ook in mijn kunnen. En daar kwam dat stukje schaamte naar voren. En op het moment dat ik ging spreken over hoe ik naar dingen keek, werd ik gezien als agressief. Echt waar? Ja. We worden altijd gezien als agressief. En toen moest ik gewoon lachen. Toen zei ik, ben ik agressief of ben je niks gewend? Weet je? Het zegt meer over hun eigenlijk. Het zegt wat over hun, want ik kom op voor mijzelf op dat moment. En ik ben gewoon heel open en eerlijk. Als ik iets zie, dan benoem ik het. Als ik zie dat jij een therapeut moet worden, maar ik zie ook dat jij er mentaal niet klaar voor bent, dan ga ik jou gewoon zeggen, ik denk dat dit meer een persoonlijke reis is voor jou dan dat het een opleiding is voor jou. Ja. En ja, mensen houden daar niet zo van, dat je op die manier communiceert, zeg maar. Maar goed, laten we weer teruggaan. Want jongens, zoals we het begrijpen, dit is iets wat vanuit de oudheid al gedaan wordt. Ja? Zoals we eerder in het begin ook hebben benoemd, we hebben monniken. Meditatie is ook iets wat men denkt van, oh, het is gekoppeld daaraan. Ja, maar op welke manier? Want we gaan denken aan, wat ik je zei, vliegende heksen op een bezemsteel en weet ik veel wat voor gedrocht nog meer rondloopt. Ja, nee. Maar dat is het niet. Het gaat puur om balans. Nee, om balans. Mensen denken ook dat als je mediteert, dat je dan stil moet zijn. En het moet. En je moet 30 minuten zo zitten. Mediteren is iets wat je de hele dag door doet. Het is mindful zijn naar jezelf. Dus als voorbeeld. Wie van jullie zit hier nu voor de buis zo. En voel maar even, doe even je kaak ontspannen. Doe even voel even hoe je schouders erbij zitten. Dat is mindful zijn. Dat is al meditatief denken van oké, ik ben gespannen. Laat me even ademen. Ik adem. Door dat bewustwording van wat je doet. We doen alles automatisch. Het gaat gewoon maar. Waardoor je een robotje bent. En meditatie helpt je om bewust te zijn. En in je lichaam te zitten. En te aarden. En te voelen. En dat zijn dingen waar mensen bang voor zijn. En dan denk ik, waarom ben je? Omdat je het niet gewend bent. Je bent niet gewend om wakker te worden en te zeggen, laat me even 5 minuten voor mezelf nemen. Wat doe je? Je staat op, je kijkt op je telefoon, je gaat je tanden poetsen, je was je, misschien douche je niet. Je gaat, die heb je ook. Je gaat de auto in. Weet je gaat de drukte in, je bent aan het werk, want je bent bezig. Als ik niet werk, moet ik geld verdienen. That's not very demure. Ja. Je bent niet meditatief, mindful met jezelf bezig. Dus onbewust zijn we er allemaal mee bezig. Ja. Maar omdat het dat naampje niet heeft en omdat wij niet verder kunnen kijken in die innerlijke spiegel van ons, weten we het niet. Oké, dus we moeten het zien als een spiegel. We kijken in de spiegel van binnen. We moeten werken van binnen naar buiten. Ja. Niet van buiten naar binnen, maar dat gebeurt wel altijd. Mediteren kan je op verschillende manieren doen. Precies, ja. Het is niet alleen maar dat is het niet. Want dat is wat we denken in het algemeen, ja. Mediteren is gewoon leren stil zijn met jezelf en in jezelf. En ook zien, ik heb gedachtes, maar ik hoef die gedachtes geen aandacht te geven. Ja. Want als ik interactie heb met die gedachtes, dan gaat dat in mijn gevoelswereld zitten. En dan ga je het naar je toe trekken. Mensen, we kennen het allemaal. Wanneer je met de verkeerde been uit bed stapt, gaat je hele dag naar de kloten. Verander je het niet,
dan heb je een probleem. Dus eigenlijk moeten we het zo zien. Ja, Dus het is gewoon lief eigenlijk het is dit. lief. Dus ik kan gewoon naar de ceremonie. Je kan gewoon bij elkaar. Ik ga er toch over nadenken hoor. Ik ga erover nadenken. Het Oké. is gewoon lief. Het is echt liefde. Het is hard werk. Het is niet Ja. alleen maar, weet je, wat je dan ziet bij de andere kant van, Hare Krishna. Ja, want wij denken aan dat. Krishna Nee. dit, dat tarotkaarten Nee, bijvoorbeeld. nee, het Dat is gewoon de connectie met jezelf aangaan. En kijken naar durven kijken naar jezelf en zeggen, ik ben eigenlijk soms niet een leuk persoon. Ik doe mensen pijn. Want we zitten zo in de slachtofferrol. Ik heb pijn, ik heb dit. Nee, je moet ook de andere kant gaan bekijken. Ja, je moet die is altijd moeilijk hè? Die zelfreflectie gaan doen I en know. schrijven. I know. Ja, dus het is een heel pakket. En de plantmedicijnen maken het makkelijker. Dat is het ene, dat is hoe ik het zie. Het maakt het makkelijker. Zodat je vrijer mag voelen en vrijer mag denken. Maar het is ook hard werk. En onderbouw dat, hoe hard werkt? Op het moment dat jij geconfronteerd wordt met je ik, met je niet zo leuke ik, dan moet jij zeggen, oké, dat ben ik. Maar het kan ook zijn dat er trauma omhoog komt. Acceptatie en loslaten. Loslaten. Oké. Ja, dat zijn vaak de problemen waar mensen issues mee hebben, inderdaad. Ik persoonlijk ook op bepaalde gebieden. Wij allemaal. Ja, maar omdat we zo geneigd zijn naar het negatieve. En nou ja, ik vond het in ieder geval heel erg leuk. Ik denk dat je in de toekomst gewoon nog een keer moet komen, zodat we echt diep kunnen gaan. Maar we hebben nu de kans gekregen om kennis te maken met elkaar. Oh, ik zie hier ook een comment. Gaat naar binnen en praat met jezelf. Om een beter ik van te maken. Nou, dat is dus wat we uit het verhaal van Chia kunnen halen. Dus eigenlijk is het een soort, de oldschool therapeut of het is psycholoog. Therapie. Het is gewoon therapie. Je gaat therapie aan met jezelf. Je gaat een reis aan met jezelf waarin je eigenlijk zegt, ik verdien eigenlijk alle liefde. Ik verdien alle, ik zeg even geld. Ik verdien al het geld. Ik verdien alle liefde. Ik verdien alle vertrouwen. Ik verdien het gewoon. Ik mag zijn en ik mag leven en voelen. Dat is wat je jezelf geeft aan een cadeautje. Jolanda zegt je eigen schaduwwerk verwerken. Ja, schaduwwerk, zeker. Dat gebeurt dus direct in zo'n ceremonie. Dus je gaat eerst de schaduw in. Ja. En dan kom je zeg maar terug naar het licht. Oké. Onze cameraman is het volgens mij helemaal mee eens. Oké, maar Chia, nogmaals, ik wil je bedanken. Ik wil jou wel vragen om de kijkers te laten weten van waar kunnen ze met jou in contact komen en hoe het eruit ziet. Dus go on, dit is jouw show nu op dit moment. Nou, welkom iedereen. Nee. Voor de mensen die geïnteresseerd zijn om deel te nemen aan een ceremonie, aan een cadeautje aan jezelf geven, kan je me bereiken via de website www.chia-healing.nl. Je kan me via Facebook bereiken. Ik ben op TikTok, Instagram ben ik te vinden. Wat kan ik nog meer zeggen? Sorry dat ik ophaak. Rita, als je op de achtergrond even in de comments wil vermelden, Chia Healing. Dan kunnen de mensen het op die manier even terugvinden. Want het blijft ook gewoon staan op YouTube en op Facebook. Zo, kwam er niet op. Dankjewel. En dat de mensen het terug kunnen. Juist, dankjewel. Thank you. Ja. Maar goed, en een korte uitleg van hoe jouw ceremonie eruit ziet. En hoe zo'n eendaagse ook is. Hoe dat eruit ziet en waar. Ja, dus we hebben verschillende locaties. In Drenthe, Almere en Schiedam hebben we ruimtes waar we dus groepsceremonies organiseren. En in Almere hebben we grote groepen en kleine sessies. En zo'n ceremonie, je moet je voorstellen dat je bij mij op bezoek komt. En we gaan mediteren, we gaan ademhalingsoefeningen doen, vooral aarde. Het innerlijk kind uitnodigen om aanwezig te zijn, want dat is wat we genezen in zo'n ceremonie. En, dus geen dat is niet wat je doet. Nee. Nee, ik laat heel veel over aan de persoon zelf, omdat
als ik uit mijn ego ga werken, ga ik om je heen staan en Ja. ik ben er gewoon voor je. Want het is een proces op zich. Ik ben de spaceholder. Ik zit met jou en als je me nodig hebt, dan kom ik lekker bij je zitten, hou ik je handje vast als het een beetje spannend is. En ja, ik ga niet natuurlijk vertellen hoe de hele ceremonie in elkaar zit. Nee, dat snap ik. Maar hoe lang duurt het? De ceremonies duren meestal tussen de 4 en 6 tot 8 uurtjes. Het ligt er gewoon echt aan met welk medicijn we werken. En de weekenden zijn van vrijdag tot zondag. Blijf je dan in groepsverband. Ik doe ook privé-ceremonies. Dat is voor de mensen die het niet fijn vinden in groepen te liggen, omdat ze veel trauma hebben of zich schamen. En het is heel fijn, een 1-op-1 ceremonie, dus ik raad het zeker wel aan degene die zoekend is naar, is er meer? Is dit het? Is dit het leven? Stopt het hierbij? Als je die vragen hebt, dan zou ik zeggen, neem contact met me op. En dan kunnen we kijken wat jouw traject is. Want iedereen's traject is gewoon persoonlijk. Dat is waar. Ja. Nou, wie geen watcher is als ik, weet je. Je weet haar te vinden. Ik ga jullie allemaal bedanken voor jullie aanwezigheid, jongens. Dank jullie wel. Over 2 weken ben ik er weer op een woensdag om 9 uur. En dan gaan we het hebben over adoptiekindjes en ouders vanuit Brazilië met Lisa. Dus daar krijgen jullie binnenkort ook wat meer informatie over. Bij deze wens ik jullie allemaal een hele fijne avond. En tot heel snel. Dankjewel. Thanks, Chia. Dankjewel. Bedankt voor jullie aanwezigheid vanavond. En we zien jullie weer zeer snel.